Rondom in Friesland wordt stilstaan bij de slachtoffers van de vleenramp in Oekraïne. Overal hing je vlaggen heel sterk. Bij oorheden en bedrijven, maar ik bij mensen thuis. Bij de vleenramp kwamen ik 3 Friesen om het leven. Het is voor het eerst sinds 1962 dat er een nationale dag van rouw aankundig is. Een soort evenementen houden rekening met de Nationale Dag van Rouw. Zo begint het SK Scootjeseilen in Terhinnen Jelloer Jedder, zodat de wedstrijd klaar is voor de minuut stilte om 4 uur. Alle evenementen worden sober houden. Op de Louter Vleenbasis zal om 4 uur in de geen vleenverkeer wezen. Vincenzo Nibali, de gele truidrager in de Tour de France, komt in actie in de profronde van Oosterveen. Dat had de organisatie bekendmaken. Jedder wist de profronde Liewe Westra van de 10 of te lezen. De profronde van Oosterveen werd op 4 augustus verrieden. Acteur Feije Spoelstra is sneu verstorven. Die speelt in verschillende stukken van theater. Ik wie de acteur bekend als Appie in de jeugdserie Studio F van Omroep Friesland. Een programma voor de heeste groepen van het basisonderwijs. Feije Spoelstra is 74 jaar geworden. Jong bleef de zinnen erbij en is het nog zo'n 23 graden. Vannacht helder waar en een temperatuur van zo'n 16 graden. Morgen weer een simmerdag met een soort zinnen. Het wordt als zo'n 27 graden.